Ja, dit is wel grappig joh. Want we gaan nu met een limo naar een discotheek hier in Miami. Ik weet niet of je wat kunt zien, maar ja, je kan wat zien ja. Wacht, ah shit, het is in. Ik moet even wat meer licht doen. Ja, dit is toch beter joh. Shit. Hier gaan we met z'n allen in als het goed is. Damn. Wat een leven. Maar joh. Dit is toch echt. Wait up. Wow. Oké, Shit. Man, we zijn in Miami, motherfuckers. Zag je het van binnen? Zag je het gewoon van binnen? Hallo. Oh, maar ik kan me niet voorstellen. Ik in Miami zit. Ik ga deze fucking shizzle. Shiznut. Motherfuckers. Woehoe.